Had me de smoren in wel de rodding ik naar die blik. Wat is er nou dat te redden, jongen? Tekst is net te lezen. Ik heb vergeten naar Eileen te halen. En dan moet het jou nog inleveren. Nou, dan doe je toch even op je shorts in computer. Ik is dit er nou wel maar redden. Oh. Of zal ik die even helpen? Maar opstarten. Ja, zo. Ja. Nou, sure. En als je nou op het postbakje klikt... Nee, maar. Ja, ho, net zo hard. Ja, zo. Ja, goed. Nou bel het erin. Jest wel? Is dit een wonder? Nou vliegt het naar de kranten ta. En hoe is het er net meer op een fiets heen te brengen? Prachtig, toch? Ik ben van die nijmadderige ding. Ja. Dat was een Nijland van mij. Ja, sure. Nou, en als nou op in en op het postbakje drukste... dan kiest je wat voor post dat er binnenkomen is. En als het op een oud drukste, dan kiest je wat voor zaken... als je Sjoerd al in rouwhandel had. Nou is dit prachtig. Dat dit dus geen meter aan jou, zo kent het wel weer. Jou die maar aan. Wij lieten uw Skwanderendorpje net vernielen tot de eerste, de beste projectontwikkelder die meent dat er geen slagslang in. Grauw hield in je oorus hoon, dat pikken wij net. De historische weerde van het oude dorp zo verslijnd te neer te gaan. Uw oude sjerk uit de 12e eeuw, zo verouderd heilig. De historische weerde van het oude dorp zo verslijnd te neer te gaan. Uw oude sjerk uit de 12e eeuw, zo er al dat heien en dollen in de grond beginnen te scoren en te verzakken. De karakteristieke haatstritten met al die mooie pon, met de jeddere bierbrouwerij, de smitten, de ververij en volle meniging, daar ken ik in zoveel slijn in het skaat komen te lezen van die nijmadderige en vol slijn uit je vroegen basten jachthaven. Wij matten je geen flats en dure huizen van vakantiegangers, geen moderne hotels, beluisterige winkels en dus geen uitbreiding van uw gezellige jachthaven. Wij zullen en matten dat keren, was getekend, beent baas. Bent roerend maar niet eens bent, jongen. Het grote Jood zul hier geen baas. Nou, mooi zo, jongens. Maar geen prijs. Het boot stuurde dan. Wat voor boer? Nou, van die projectontwikkelen vanzelfs. Dan laten we het eens kind vanaf mij of laat overlezen. Dat is toch wel liegen, denk. Dan komen die mannen net zo gevallen die er weer bij. Dat is het weer, hier. Het staat in mijn kranten. Nou, het schijnt wel goed dat de derde god eens op een scheppen komt. Ik zie alleen in de brouwerij. Wat jongens? Wel bliksem, nou breng mij de klomp. Geleerd dus ik eens even chef. Grote jachthaven met appartementencomplex, inclusief hotel, zo goed als zeker. Die ene wordt idioot dit Holland en meen dat het in Olverts is. Nou, dat blaast maar een groot god. Valt nou wel wat daar bent, jongen. De riermaat dat jongen ik nog een keer. Er moet nog gestemd worden. Die soort als ik ben. Nou, de mannen zo aardig wist van zijn zaken, wat ze hebben gezegd. De hege heren zullen het onder en oor al wel aardig beknopen draait. U Sjoerd lidden met omkijken. Zijn grote jachthaven, al die hele flats en gebouwen eromheen. Jongen, wat kost dat net een sommels komende land? Alle je werkgelegen niet bent, jongen. Actie. Jild, een grote jild. U zwart wordt verknoeid. Snap je hem dat net? Hè? De domme van de deur met de doosje. Omkool, meemolier. Omkool! Af, Kees. Zit uit waarin jaren. De was is vaker kijk van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die.
Nou, kan er wel mee door. Lekker ding, zeg. Oh ja, wat er in die kranten staat. Ken die plan bij de jachthaven, toch? Ja, maar hem dat zal heeft dus kennelijk wat doen. Niks ervan. Hele wezen opdenkers voor die bluisterige Hollanders die de boel bedjerren willen om er zelfs al in de betten van te worden. Je had toch 8 uur rijden om het hele dorp net verkwanselen, wat? Wat is dat dan voor praat, man? Zou ik geen heid alleen maar bedenken. Maar dan wordt zo'n stimt weer om het mond te doen. En waarom dan al van de hele wezen borden? Dat dit er 4 betrog. Dat is tactiek, moet je met. Toch bluft denkt zo'n man dat het wel oprijdt. Wat zeuren jullie nou? Het lijkt mij echt gewoon een fantastisch plan. Eindelijk gebeurt hier wat in het achterlijke dode gat. Ik zie het al helemaal voor me. Ruime jachthaven met echte boten. En een luxueus hotel met ruime appartementen voor gasten uit de hele Beaumonde. Verloedering. Dat is het. Hier, groot rieke patsjes, gokkerijen en Duitsers. Oh ja, ik hoop wel dat er een casino komt. Ik voor het dorp gaan ze niet meer. Het hele dorp gaat naar de Filistijn. Maar natuurlijk niet. Die boeren hier worden eindelijk eens uit de mottenballen gehaald. Opgestuurd in de vaart der volkeren. Sjoerd, Dom heeft het keren. Tijden hebben tijden, heidje naar je zeg je. Vader is gewoon hopeloos ouderwets. Die leeft nog in de vorige eeuw. Nou, dat valt het al levenskoppertje zo langer dan het lien. Als ze mij vragen hè, waar ik woon, dan weten ze allemaal. Oh, dat is die fantastisch moderne badplaats. Dit raast toch onder prototype Wolofskasteel, Schippenbel. Het ween met de rand van het Duitsers krijgt als je makken met een op een lemmer. We kunnen zijn eigen moerstaal laten niet meer praten. Sjoerd, als je vaststemst, dan is dat voor je om die eigen aankomst. Eet nou eerst. Cynthia, doe ik, eten. Ja, Beppe. Ja, oma. Ja, oma. Het had net alleen een naaidion, het had echt een voordeel. Er komt een soort jeelt in de omloop, dan met de winkels bij. Ja, een grote ontdekte winkelgalerij. Nou, zo net verkeerd wezen. Ja, al die dingen die wij nou net hebben. Misschien wel een ondersteuning op een zweeftrein. Dan was je me net vertellen dat je toch vaststemt. Ik krijg heel dit meer een ondersteuning om van een jong voor te stemmen. Dat doe je toch net? Jij is toch mij? Wat bemoei je je mee? Mijn man die moet zelf beslissen. Lieve schat, dat ken je net. Want er was gisteren te volle invloed op hem. Oh, dankjewel. Die hebben met Alia de grootnis af van uw afke. Ze komt dit weekend in Del. Ze maakt volleyballen. Ze is de bapperste. Ze hebben nog maar dingen niet, hè. Kon meer. Dat zei het. Wat is hem? Kijk nou. Wat zijn de klachten? Jo, maar even Fries mee praten hier. Uiteindelijk ben ik een Fries, is ik altijd. Mijn voorgaan, die kwam versnits. Nou, Fries kent het, hè? Hey. Nou, wat zijn de klachten van Johan? Hij is net gerocht halig. Ik net zijn beste laatste tijd. Ik zal hem eerst even tempen. Ik hier Jo nog net moeten dat ik een gesprek hier met de gemeente hier. Nee, Nee, ik begreep het ik wel. Veterinair arts, zal die er ook nou? Ja. Ja, ik had de tekening moet wel bij me ook. Alle plannen die in de finesse ziet werken. Had Jo het even gezien, ja, wel? Ja, prima, goed. Zo, dit is de jachthaven zat er nou is. En dit zou dan... Oh, neem me niet kwalijk. Ik wist niet dat... Nou ja, even voorstellen. Talita. Horatio Jorritsma Lippe. Zeg maar Harry. Maar dat is die naam op het grote bord, hè? Je staat in de krant. Wat enig zijn dat
plannen? Ja, dat zijn de tekeningen. Uw man? Die zou ze net even inkijken. Ja, klopt, ja. Ik mag toch ook wel even kijken, niet dan, Harry? Tuurlijk. Sjoerd, moet je kijken, wat een mythisch plan. Ja, dit is dus de beoogde uitbreiding van de jachthaven. Dit gebied hier is bestemd voor woon- en vakantierecreatie. Natuurlijk is er ook een gebied uitgespaard voor... Komt er ook een serviceflat voor ouderen? Je bent een zeer sociaal bewogen iemand. Ja, natuurlijk komt er ook een serviceflat. Zeer luxe, lift, inpandige winkel, kapper, enzovoorts. Enzovoorts. Nou, daar kunnen jouw Heid en Mem mooi in. Hoogste tijd, toch, Sjoerd? Hè? Ik zou graag nog een keertje met je willen praten over die serviceflat. Wat zoiets moet gaan kosten. Ja. Misschien dat we dan het beste op locatie kunnen doen. Bespreken, bekijken en zo. Locatie? Wat ter plekke? Je bedoelt bij de jachthaven? Ja, lijkt me leuk. Daar ligt ons Lemstraak op. Lemstraak? Oh, dat is interessant. Ja, die moet ik eens kijken. Nou, dan bespreken we dan ook. Joukje, zal ik je helpen? Alsjeblieft. Zeg Joukje, er komt ook een serviceflat voor ouderen. Lijkt je dat niet het einde? Het einde, ja. Ja, zo bedoel ik het niet. Het is vast heel gezellig met leeftijdsgenoten in één gebouw. En nou ja, niet dat je altijd samen hoeft te zijn. Maar eenzaam ben je nooit. Je komt altijd wel iemand tegen op de gang waarmee je een praatje kunt maken. Nou, en als je dat niet wilt, dan hoeft het niet. Kijk, jullie blijven natuurlijk niet altijd samen, hè? Vroeg of laat komt één van jullie te overlijden. Ja, en die blijft dan alleen achter. Dan is zo'n serviceflat toch hartstikke geschikt. Zeg nou eens eerlijk. Zeg nou eens wat. Ja, ik zou er op een deur wel invallen. Ik wist het wel. Ik dacht het wel. Ik wist het wel. Bernd krijgt er van zijn levensdagen net in. Maar je kunt er toch met hem over praten? Nou, je hebt best wel invloed op hem. Het is gewoon beter dat je verhuist wanneer je nog samen bent. Dan hoeft degene die alleen achterblijft niet meer aan de omgeving te wennen. Als het zover is. Ja, dat is zo. Nou, had gelijk. Nou, het weer een prachtige, mooie rommekamerzak van Talita begrepen. Ik wil net. Nee, dat zeg ik toch. Dat best net duivel. We kunnen die ben net altijd in het paard zitten, blijven ben. Dan zet ik een les van huis. Trek er eens om. En was je dat ik goed op leed hoop, maar net soms, hè? En waar past altijd op Cynthia? Nou. Als een van ons beiden wordt krijt. Talita verzwaart het dus net. Ach, we hebben wel Green Cruise, we hebben pleegzusters, we hebben hier tafeltje dekje. Ik ben er maar zo lid van. Maar ik zwaar met je voor de tijd. En zo'n oude Rijntegoes ben wij nog lang niet klaar voor. Nou, ik word er wel in, op een door. In zo'n prachtig nij flat. Maar idee? Nou, dan krijg je mij net in zijn knieënhok. Net zolang dat ik het keren kan. Ze is op een deur dorsbeliers, ja, maar die jonkje. Dan mag maar net opbrengen, niet. Nou, trust.
Ik had er al zo'n nijtocht, hè, maar wij moeten die hele weekend drokte in het hart. Nee, jongen, de hele vrolijk wordt op een kop zet. Over maar die jacht aan je is wow, vet man, machtig. Dan krijg ik een speedboard en dan jooi ik al die vette patsers voorbij. Mij liekt het wel wat. Kan ik eindelijk de zaak opknappen en u vooruitzien. Nou, volgens mij doet die vent van je meter. Ik ga hem eens terug in regen, jongen. Oh, blijde jongen, hè? Hoe verhest door, jongen, een machtige vent. En breng leven in de brouwerij. Nou, dat is toch even. Nou, die Galatianus. Zet je een hele grote bodendel, blaast uit een heel groot gat. Hij meent dat het hier zo wat zessen had. Maar het valt nog wat aan je. De gemeente die maandag nog goed stemmen. Ja, dat wordt nog een makkelijke zaak. De ene helft is voor en de andere het Jim. Wat stemt hem Sjoerd ijs? Je stem kent de trosslag, Jan, Bent. Telefoon voor de band baas. Nou, maar geen woord, man. Ik praat met mijn Sjoerd. Let dat maar aan mij, hoor. Ja? Ja, oké. Nee, ik betel eens een nijwinkel op. Ja, gaan praten. Ik wil je graag ontmoeten op onze Lemstraat in de jachthaven. Veel groetjes, Talita. Het is goed, ik zie je om 4 uur in de jachthaven. Het is goed. Oh ja, Horatio Jorritsma Lippen. Waarom heeft hij niet gewoon Harry opgezet? Prachtig bootje, zeg. Ja, hè? Nou, leuk e-mailtje ook. Nou, echt. Leuk bootje. Ja, die bloemen waren ook erg mooi, dankjewel. Ja, als die jachthaven straks gerealiseerd is, dan wil ik ook een boot. Pardon. Een jacht. Iets groter, hè, dan deze natuurlijk. En hoe had je de jachthaven gedacht? Heb je haast? Nee. Nee hoor, ik wilde alleen weten of die appartementen duur zijn. Mooie ogen heb je. Waar komt die service flat precies? Zullen we eerst iets drinken op onze kennismaking? Altijd bij me. Voor speciale gelegenheden. Zoals nu. Heid. Nou even net, ik ben eruit. Dat is mooi, jongen. Dat is mooi. Ik heb neffens mijn eigen gevoel te werk. Ja, dat is ook altijd het beste. Ik stem van een jong voor. Dat is goed. Oh ja? Ja, ik had er nog eens zo'n nijtocht, hè. Rijstig. Maar ik denk wel dat het ook al die gast. En uiteindelijk zullen het hele dwat er wel baat bij hebben, denk ik. Ja, dat denk ik, ja. Alleen, Talita, hè? Talita? Hoe staat Talita? Talita is hartstikke voor. Ja, een beetje te voor. Hoe zat te? Ja, ik weet natuurlijk het zeggen, maar ja, kom op, man. Ik ken het hele duidelijk niet. Vertel wat dit er aan de hand.
Nou, ze krijgt bloemen van die slampamper van de Horatius. En ze hijst de Gerald die hielen met je op die boot om, nevens mij. Op mijn boot? Ja, toch is het met de witte kroest. Ik wilde weten, die seniorenflats, dat is zo'n appartement. Hoef je toch nog lang niet in, Talita? Nee, met mijn schoonouders. Ik moet weten wat het gaat kosten. Lief. Lief dat jij zo goed voor je schoonouders wil zorgen. Lief? Ja. Jij bent zo lief. Ruto. Dit is net wat ik maar jouw vrouw die viel daar net als klein Ruud. Nee, je achterhaven. Ruto, ik schop daar. Ja, ik ben al... Ja. Tekening, raad op! Wegwezen dan! Een held. Talita, Vanke, maar Talita. Mama het Pinohalle. Had men Pinohalle? Hoe kan dat zo? Gaat wel weer over. Ja, ik heb wel eens les van ook je te volgen. Wat je een idee, maar... Had zij te volle. Kun je het alsjeblieft even over het oors hebben? Sjoerd, wist u al wat door je stem is? Ja. Tjin. Maar je dat wij van nu zo'n het wetten dan nog net terug? Dat moet me. Ik begon een super zin aan te krijgen. Ach, meeske, hou er nou maar op. Nou, het spiet Talita, ik of net dan? Ga ik wat verkeerd zijn? Hè? Hoe is dit pakjes erin? Goed. Oh, stemt. Maar de meerderheid van in je stem. En zo? Wat ik? Dat was echt je stem, stem ik gewoon? Ja. Goedemorgen. Ja, neem me niet kwalijk dat ik stoor, maar Beent, jongen. Toen bellen ging dat het niet. Ik heb er wel een half uur op staan te druk, maar er kwam er nog niet in. Dat doe ik maar naar binnen toffelt. Ik kwam hier van de man toevallig delen. Ik dacht, de één bij Beent aan wippen. Hoeft hij ook niet naar mij toe om te betalen. Dat bespeert hem een reizen en ach, dan is het ook maar uit de wegen hier. Goed, dat is dan 40 gulden, Beent. Oh, oh, nou, bedankt. En werden ze wat naar zin? De rozen. Of de rozen dat zijn werden. Ik wel dacht je, het werden van die mooie volle, hè. Maar goed, dat ben je ook van mij wend. Ik ga er weer van deur. Het is mooi weer en ik heb er nog meer te doen. Ik zou zo zeggen, smakelijk eten verder en tot kiekers. Ja, goeie. Heb jij die bloemen gestuurd en die afspraak gemaakt?
Ja, die man Geintje, dat moet je net zo opwinnen. Geintje, wat een leuk. En het e-mailtje. E-mailtje? Een Geintje. Zei toch?